Wat we wel willen in champagne is warmte, maar niet te veel. Op dit moment is caviar eigenlijk een luxe symbool. Dus dat maakt het heel bijzonder. Dit is ook geen vintage champagne die je heel lang kan bewaren. Dat ging vroeger dus gewoon met caviar. We beheren op het Friesland College, op de middelbare hotel Vakschool Friesland. We beheren bij een masterclass champagne en caviar. Je laat de fles zien. Is het een goede? Ja, het is de goede. Caviar mag absoluut niet in aanraking komen met producten waar nikkel in zit. Wat ze nou leren, ze leren de combinaties, smaakcombinaties, wien en caviar, dus champagne en caviar. Hoe proot het nou? Heerlijk. Ja? Ja, super smoky. Perfect. Je proot het nou? Oh ja, het oikers. Nou, het is een hele zachte smaak in principe. Dus, en maar de champagne erbij is helemaal speciaal. Dat is wel lekker naai. Ik heb er wel meer van hè. Van dit soort lessen. Ja, zeker weten. Ik kan elke week al weten. Hoe smaakt het dat? Ik vind deze caviar niet echt. Nee? Nee, ik heb wel het lekkerder gehad. Is dat best wel wat fijn proeven dan? Nou, net echt, maar ik heb betere gewoon. Maar die man die dit ook deelt, maar net weet toch? Nou, voor mij wel. Ik heb wel eens lekker dronken. Elke fles champagne heeft een lasnaad. Als je de lasnaad hebt gevonden, dan is het straks de bedoeling, Vladimir, dat je het zwaard over de lasnaad schuift tegen de rand aan. Van die belet. Nou is de bedoeling, Vladimir, dat je niet dit gaat doen. Nee. Dat mag niet. Dus we moeten gaan schuiven. 1, 2, 3, 4. Hoppakee! Hoe proeft het? Ja, het is wel lekker, maar. Nee, ik ben niet zo'n caviarliefhebber, denk ik. Nee. Liever een biertje met een kaasje? Doe maar liever een biertje met een paar borrelnootjes, ja. Daar word ik wel blij van.